In eerste instantie natuurlijk dank ik de staatssecretaris voor haar antwoorden en vooral die brief van 23 juni die vorige week binnenkwam. Vooral hierin legt de staatssecretaris het beleid van Comply or Explain verder uit, dat sinds 2019 de zogenaamde legislatieve terughoudendheid heeft vervangen. We concluderen eigenlijk dat de Nederlandse rechtsorde sinds 2010 eigenlijk uit elkaar is gaan lopen en dat er zelfs 2 rechtsorders in Nederland zijn ontstaan. Eén voor burgers in Europees Nederland en een andere voor burgers in Caribisch Nederland. En verschillende rapporten zijn hier ook kritisch over geweest. En dat is ernstig en het serieuze signaal is te traag opgepakt. De staatssecretaris beschrijft dat de verschillen inderdaad groot zijn en legt de aanpak uit met uitdagingen zoals uitvoeringskracht, de behoefte aan maatwerk en de betrokkenheid van bestuur en politiek. Voorzitter, een belangrijk signaal. En het gaat natuurlijk uiteindelijk over rechtvaardigheid voor burgers op de 3 Caribische eilanden. Artikel 132a van de Grondwet is duidelijk. Er kunnen regels worden gesteld en andere specifieke maatregelen worden getroffen als de 3 eilanden zich wezenlijk onderscheiden van het Europese deel van Nederland. Kan de staatssecretaris aangeven wanneer de aanwijzingen en het draaiboek voor de regelgeving zullen zijn aangepast en hoe zorgen ze voor zeggenschap vanuit de eilanden? En dan vraagt de staat, dan wordt de vraag over het wezenlijke onderscheid en de differentiatie tijdig onderzocht en ook besproken met lokale bestuurders om willekeur tegen te gaan. Dit voorkomt dat we in de Kamer moeten vragen of nieuw beleid van gratis schoolmaaltijden of een commissie sociaal minimum ook voor de 3 eilanden zullen gelden. Of dat er nieuwe douane- en belastingregels eigenlijk wel goed passen. Als laatste, voorzitter, is er een overzicht van de duizenden Nederlandse wetten en ANVRB's die wel en niet gelden voor de eilanden en kan dit aan de Kamer beschikbaar worden gesteld, voorzitter. Meer inzicht in de zogenaamde gap en meer inzicht over het zeggenschap is behulpzaam om dit thema beter te kunnen duiden. En het is een belangrijk thema.